Boleh mati. Wah, itu stok di sana. Ayolah losas eka. Itulah kamu dialah nih kan eka. Batman di bulan. Ayo, kom. Maki video. Ada video. Look at this favorite thing now. Look here. Wat gaat zoet? Altijd. Als boeken houden, de rest mee. Als je echt iets als allemaal zo. Awi, laat ik eens. Laat ik eens kom. Weg, Boeba, los. Laat ik eens kom. Ja, dat is kayo. Ik mag achter doorstaan. Nena, jouw phone. Berang isa po. Amut, dia sana di poppy. Nakikot maki video. Magmaki video. What is the biggest world on the world? Tidak nga sampai keluar terasa. Apa keluar terasi batas itu ni batas di. Akraiba. Hi guys, this is the big balloon in the hole, and I'm gonna pop it like the boss in the You see, that is the groot. Jelle sien naam Jagbos. Hy sien julle ispe. Ek koop julle julle burger chips. En dan kry julle die poppy by. Hou hier, kom maak 'n video. Koop dit aan te doen. Mami, video's van die ander. Nobody can do this. Nobody can do this. Nobody can do this. Aku maak 'n video. Sy gaan hulle mos sê and you go there. Van Jagbos, no? You said yes. Oh. En wij Burger en chips en blablabla. Dan gaat je foto's zien, dan gaat je die popping doen. En dan stikken hij dan aan mijn kop. En dan als hij die op Facebook, op TikTok post. En dan gaat het op post. En dan gaat hij zien, die dan gaat groeien raken hier. Als lijkt mij een video als klein. Zie dat die is zo groot hoor. Nee. Dat is een grote rood. Hulle kan sien hy's plastic. Hulle kan sien dis plastic. Mag jullie weg? Nou look hier. Dat is hier. Dat er die phone wat aanvallen doet. Ja, gestretch hier. En deze moet niet nabij niet. Ik maak een lekker video wat alles wat die hele tang anders. Ahora maak je video voor ik video van There's people. Yeah. die glazen stikken. Amuti. Kyle spider. Hoe gaat dat pas? Om namens Kyle. Ja. Dat is mijn mistake, man. En dan gaan die dan pas. Als je moet groeien trekken, moet je grootste. Die zoze papaloon. Sorry, wat die video? Als iets. Zet iets aan. Zet iets in. You see there? Los. En hier is hij achter. Om namens Netherland, om namens Achtapol, en om namens Corrie Vriendin, en om namens Warswiesbroek, en om namens Allemaal mijn kade moesekop. om namens Achtapol, Mijn van de ginger. Kalige ginger. En mijn tweede naam is. Jelle zien, jelle hier, jelle zien, jelle, Dit is een kist.
En dan gaat op TikTok zien. Ja. Yan lang muna. En dan staat je adres. Ik ga het dan posten. Ik ga het posten. Die 15. Nummer 15. Nummer 15, glitter en koppen. Oh, doe alsjeblieft. Die gaat op. Die blauwe is alsjeblieft nummer. Mas een secretaria dia bisa kesabakan. Iman kau itu. Tira klapit. Laat wanneer het toe hawa. Ik ga het keren gewoon naar bassen. Charlatan van die Ratsie. Charlatan van die Ratsie. Die panna. Kaya mirat kapag di. You see, they bassen. Bassen. De bambam. That will bas. En er zit nog een bas. En staat een poos. En haalpelen. Ja, zo. Ik het. Oh ja, staat een post op Facebook en TikTok. You can do that. Alsjeblieft doen dat. Alsjeblieft doen dat. Even een video zien.